2019 hebben Imke en ik alles achtergelaten in Nederland om op wereldreis te gaan. We bezoeken meerdere continenten om zoveel mogelijk verschillende culturen en natuur te kunnen ontdekken. We hebben de allermooiste en leukste beelden gebundeld in deze reisafleveringen. Op deze manier kunnen wij jullie meenemen op reis en hebben wij onze herinneringen vereeuwigd. Welkom in Kuala Lumpur, de hoofdstad van Maleisië. Een moderne en superleuke stad. Lekker koken in het appartement en het gebrek aan een schort wordt gecompenseerd door een overschot aan creativiteit. We dompelen onszelf helemaal onder in het stadsleven. We bezoeken de mooiste tempel van de stad. Ik vond een eeuwenoud Chinees gedicht toepasselijk bij de sfeer van de tempel. Het gedicht gaat over geduld hebben. The gourd has still its bitter leaves, and deep the crossing at the ford. I wait, my friend. The ford is brimming to its banks. The pheasant cries upon her mate. My lord is late. The boatman still keeps beckoning, and others reach their journey's end. I wait, my friend. Het is 2019 en ons bedrijfje Skywalla Media staat nog in de kinderschoenen. En we werken hier een maand vanuit ons appartementje in Kuala Lumpur. We brainstormen veel over een toekomst waarbij we reizen en werken kunnen combineren. We vervolgen onze weg naar Singapore, waar we op bezoek gaan bij Theophilus, een oude vriend van mijn studietijd. Hij was destijds een exchange student op de universiteit en we speelden samen in een bandje. Samen met een Griek, een Ier, een Kroaat en een Pakistaniër. We raden iedereen aan om in ieder geval een keer in hun leven naar Singapore te gaan. Het is een supermooie stad, heel erg veilig, er zijn heel veel leuke dingen te doen en het eten is fantastisch. We zijn de afgelopen jaren vaker in Singapore geweest. En met Theophilus in de lead ontdekken we altijd weer nieuwe plekken. Zowel overdag als 's avonds. Sommige dingen zijn zo mooi dat we ze vaker bezoeken. En het bekende Gardens by the Bay ontbreekt dan ook niet in het programma. Gardens by the Bay in Singapore is een iconisch park met futuristische bomen en 2 enorme kassen, de Flower Dome en de Cloud Forest. Deze attractie combineert natuur met duurzame technologie, midden in de stad. We genieten ook altijd van de botanische tuinen in de stad. De manier waarop ze dit hebben gemaakt is echt een knap staaltje werk.
de manier waarop ze hier de natuur in architectuur verwerken is iets waar wij als Nederlanders jaloers op mogen zijn. En dit is een ei van 100 jaar oud. Zeg Dat zwarte puntje. Oké. Stukje. Go. Eigenlijk best oké. Smakelijk. It's okay, yeah. Smakelijk. It's not as bad as it looks. No, That's why it's very suspicious, but it's more like a stronger egg Yeah. taste. Na dit flitsbezoek aan onze vrienden in Singapore gaan we weer terug naar Maleisië. We brengen een bezoek aan de beroemde theevelden in de Cameron Highlands. Lekker op het scootertje, maximale vrijheid. We besluiten om iets verder de theevelden in te lopen en belanden ineens in een piepklein dorpje, waar we een soort van gezelligheid en communitygevoel beleven. Gewoon een beetje rondlopen en kijken hoe de mensen hier leven. Dat is standaard onderdeel van onze reizen. Laat je verrassen. En af en toe een praatje met de locals. Ook brengen we een bezoek aan de beroemde Batu Caves, waar de Indiase cultuur overheerst. Het brengt me terug naar mijn reis naar India in 2014. De kleuren en rituelen van deze cultuur zijn ongeëvenaard. In Malacca, ten zuiden van Kuala Lumpur, hadden we het geluk dat we er precies op de dag van het kindersportevent van het jaar waren. En kijk die fanatieke ouders. Over fanatiekelingen gesproken, zo eet een Brabander met stokjes. Het is alweer eind december 2019 en we vieren kerst in Maleisië. We kijken terug op een jaar vol mooie avonturen en we kijken vooruit naar Nieuw-Zeeland. We vliegen op oudjaarsavond. Dat scheelde honderden euro's. Tja, we blijven toch Nederlanders. Daar zijn we dan in Nieuw-Zeeland. We hadden even een berekeningetje gemaakt en de business case om een auto te kopen versus huren komt positief uit als je langer dan ongeveer 2,5 maand in Nieuw-Zeeland blijft. Dus kochten we een busje. Met een keukentje. Dus we hebben hier gewoon een wastafeltje, werkt als een pompje. En dan heb je hieronder achter het gordijntje schoon water en vuilwater. Opvangbak. En hier kunnen we eten bewaren. En dit, als je dat opent, heb je een kookpitje, een gaspitje. Daar willen we nog eentje van kopen, zodat we er 2 hebben. En dan als je de zijkant van de auto open doet, kunnen we hier lekker slapen. Hier kunnen we ook een stoel en een tafel van maken. En dan hebben we hieronder dus genoeg opbergruimte. En zo rijden we met ons autootje door de prachtige landschappen van Nieuw-Zeeland. We zetten onze auto neer op mooie plekjes om te eten en kamperen. Ja, dit is echt de manier om Nieuw-Zeeland te ontdekken. Niet alle appeltjes aan de eendjes geven. Nee, niet allemaal. Ik doe een beetje een pannenkoek. Maar het is wel lekker koken hier zo met dit uitzicht. Of niet dan eentjes.
Kijk eens. Dit is ons autootje. We zijn nu geparkeerd ergens op een gratis campingspot in Nieuw-Zeeland. Met een fantastisch uitzicht. Op een meertje. We zijn pannenkoeken aan het eten. We hebben een flesje wijn. Laat eens even zien, schat. Hoppakee, lekkere witte wijn uit Nieuw-Zeeland. En een mooi wijnglas. Met een fantastisch romantisch wijnglaasje. Ons eigen autootje. Met het romantische. Met de romantische verlichting. En dan gaan we nu even kijken naar het uitzicht. Geweldig. Mount Cook op de achtergrond. En eendjes die aan het spelen zijn. Mooi hè. Het leven is mooi. We rijden richting Mount Cook. En onderweg kijken we onze ogen uit. Het uitzicht naar elke bocht lijkt wel een aanzichtskaart. Zo, dit is onze auto. Ik heb net even wat water gevuld. Dit is ons keukentje. En we staan nu op een parkeerplek. We gaan straks een wandeling maken hier. Maar zoals je ziet, het is zo ongelooflijk mooi hier. Ongelooflijk. Check it out. Overal waar je kijkt. Het is mooiheid. Dus wij genieten. We gaan de befaamde Mühlerhut-tocht doen. Waar we ons blijven verbazen over het uitzicht. En als Imke sneeuw ziet, verandert ze altijd in een blij ei. En we weten steeds beter de mooie plekjes te vinden. Na een paar dagen vinden we deze parel van een kampeerplek aan het meer. Niet verkeerd, toch? We reizen verder door het land en we verbazen ons steeds meer over hoe prachtig de uitzichten in Nieuw-Zeeland zijn. Het is zo divers, het heeft zoveel te bieden, van natuur tot dieren. Hé, zelfs een pinguïn hier. Helaas hadden we op een gegeven moment autopech, waardoor we een paar dagen stilstonden op een parkeerplaats. Maar hé, wat is een paar dagen op een lifetime? Van rotsachtige kusten tot uitgestrekte loofbossen, tot heuvelachtige weides vol schapen en door naar jungleachtige bossen met watervallen. Nieuw-Zeeland heeft het allemaal. We bezoeken ook de bekende Milford Sounds, op een leuke boot door de fjorden. Een prachtige, mysterieuze omgeving en onderweg zien we ook veel zeehonden. En misschien een beschamend, maar toch wel leuk feitje. We kunnen niet ontkennen dat we ons propvol hebben gegeten bij het onbeperkte buffet aan boord. Want nogmaals, we blijven Nederlanders. Dit is onze camping, of ja, het ligt bij de camping. En wat doe je als je het een beetje te warm hebt? Badderen in ijswater uit de bergen. Oh mijn god, daar ga ik dus niet bij zitten. We genieten van de natuur en het rondtrekken. En omdat we veel last hebben van muggen en stekende sandflies, kopen we een klamboe. Die knippen we op en verdelen over de autoramen. Ook ontmoeten we mensen op een parkeerplaats van een golfclub en worden we daar uitgenodigd om te blijven slapen. Een paar dagen later komen we enkele dagen vast te zitten.
omdat het zo hard had geregend dat alle wegen helemaal overhoop lagen. Gelukkig klaart het op een gegeven moment weer op. Ja, het zonnetje schijnt, dus iedereen is naar buiten. Dat is het toilethuisje, dus we staan we lekker dichtbij. Ja, we zijn maar teruggegaan naar deze camping. Iedereen zit dus buiten, dus dat is wel grappig. Iedereen komt het winterholletje uit, het regenholletje en iedereen zit nu buiten te genieten van de zon. Maar ja, wel dus vast in de Lumsden. Maar ja, nog wel een prima plaatsje. En wij maken nu van binnen even het tafeltje. Zodat we hier lekker kunnen chillen. Terug van de wc zie ik dat Imke 2 nieuwe vrienden heeft gemaakt. Wel jongens, alles goed? En misschien is het jullie al opgevallen, maar Nieuw-Zeeland heeft op zich best wel mooie landschappen. Dit is een cleaning station in Nieuw-Zeeland. Voordat je een tocht gaat maken, eigenlijk voor en na je een tocht gaat maken, een hike gaat doen, moet je je schoenen heel goed schoonmaken. Zodat je geen ongewenste bacteriën in en uit het gebied brengt. Hier dachten we dat we de zeldzame kiwi, de nationale vogel van Nieuw-Zeeland, hadden gespot. Dus die volgden we voor ongeveer een uur. Bleek naderhand dat het een andere, veel voorkomende vogel was. En we hebben hem echt nog honderden keren gezien op parkeerplaatsen. Altijd leuk. Mooi hè? En dan ben je opeens orka's aan het bewonderen. En zonder enige verwachtingen bezochten we een grotje met kleine glimwormpjes. Dat bleek een van de hoogtepunten van onze trip te worden. Omringd door duizenden en duizenden glimwormpjes. Als je dus al 8 maanden weg bent en dan hier in Nieuw-Zeeland een Dutch shop ziet. En ze dus ook echt fucking veel Nederlandse dingen hebben. Check dit. Witte chocolade pepernoten. Ze hebben kroketten en bitterballen. En ik heb geen frituur, dus ik kan het niet eten. Stroopwafels. Heel veel stroopwafels. Heel veel drop.
Allemaal lekker. Check hier al de hagelslagen en de peperkoek. Oh, ik wil het allemaal. De Nederlandse curry. Oh, soepjes. Jongens. Heerlijk dit. Dus we gaan even inslaan. Hadden we al gezegd dat Nieuw-Zeeland fantastische natuur heeft? We blijven het lekker eigenwijs herhalen. Lord of the Rings fans, dit is Mount Mordor. Waar Frodo de ring in heeft gegooid. de ring in vernietigt om Middle-earth te redden. Zullen we het eens hebben over geothermische activiteiten? Ja, je weet wel, dat fenomeen waar de aarde letterlijk stoom afblaast. In Rotorua zie je borrelende modderpoelen, spuitende geysers en helaas onderdeel van de ervaring, een geur die je nooit meer vergeet. Dit is een koude douche. Ja, een koude douche met een uitzicht, zeggen ze. Dus hier is de douche. En dat is een uitzicht, dat is niet verkeerd. En je hebt ook nog eens, hoi, bezoek van de kleine kippetjes. Dus als je je schaamt voor je eitjes, moet je niet bij de kipjes gaan douchen. Maar wel een mooi view. En onderweg brengen we een bezoekje aan de filmset van The Hobbit. We stoppen onderweg regelmatig om hele gave hikes te doen en we rijden door naar familie van Imke, want die hebben een kaasfabriek in Nieuw-Zeeland waarvan de kaas zelfs gebruikt is in die film van The Hobbit. We worden uitgenodigd voor een hele gave activiteit. Je zit echt helemaal goed in, Stef, toch? We zijn nu bij de mensen waar we uiteindelijk gaan lunchen. En die wonen gewoon met dit uitzicht. Dit huis. Echt ongelooflijk. Dat is niet verkeerd wonen.
En toen veranderde alles. Tens of thousands of New Zealanders could die from COVID-19. Everything you will all give up for the next few weeks, all of the lost contact with others, all of the isolation and difficult time entertaining children, it will literally save lives. Dit is Derek. We verbleven in zijn huis in Auckland toen COVID uitbrak. Niemand had verwacht dat we de komende weken in quarantaine zouden zitten met 4 huisgenoten. 2 uit Nieuw-Zeeland en 2 uit Rusland. 6 mensen, bijna 24 uur in een huis. Nieuw-Zeeland was een van de strengste landen ter wereld wat betreft maatregelen. It's much more fun to play. So it is possible that you cannot play your card. In het begin even wennen en heel veel kaarten. Maar al snel verzonnen we andere leuke spelletjes. Stop. Ja! Oh! We zijn nu bij de supermarkt en hier moet ook iedereen buiten wachten. Leuke mensen. Tik aan, tik aan. Span je buik weer aan. Kom goed rechtop staan. Halve minuut nog. Een halve minuut nog. En met de echte workout. En dan komt de echte workout. Tik aan, tik aan. Ja. Super. Tijdens de lockdown was Derek jarig. En dat konden we niet zomaar voorbij laten gaan. Jaap? Ja, we kwamen er echt in met z'n allen. En ik had mijn vaste rondje met mijn hondje. Imke, ben je blij? Na een tijdje deden we onze eerste poging om terug naar Nederland te vliegen. Maar helaas, alle vluchten gecanceld. Een tijdje later, poging 2. They might be back. Take 2. We denken met heel veel plezier terug aan ons lockdown-team. Helemaal vol. Weer terug in Nederland. En hoe voelt het, schat? Ik kan maar janken. Dat moet je niet doen. Ja. Nee, fijn dat we terug zijn, maar natuurlijk wel. Nou, kusje. En snel weer verder. Deze reis betekende letterlijk de wereld voor ons. We werden betoverd door het sprookjesachtige Iran en de lieve mensen. We leerden daar dat anders niet altijd beter of slechter betekent. Anders is gewoon anders. En anders kan ook heel mooi zijn.
Kyrgyzstan liet ons zien hoe mooi leegte en rauwe natuur is. Waar de wilde paarden nog vrij rondrennen. En waar we warm werden ontvangen door een nomadenfamilie toen we verdwaalden. In Tajikistan reden we langs de grens van Afghanistan en leerden we dat iedereen eigenlijk hetzelfde wil. Vrede, liefde en snoepjes. In Indonesië werden we weer verliefd op de oceaan. Waar we ons verloofden in West-Papua, the last paradise. Met uitzichten waarvan we nu nog steeds dromen. En uiteraard Maleisië en Singapore, waar we altijd terecht kunnen voor heerlijke eten.